Brigitte, wat is nou een van die dingen die je nog echt zou willen bereiken in 2014? Nou ja, je wil natuurlijk een nummer 1 hit. Laten we dat voorop stellen. Ik denk dat iedereen die hier vandaag staat, die wil dat. En dat wil ik natuurlijk ook. Maar ja, ik wil gewoon gezond en gelukkig blijven. Dat is het allerbelangrijkste. En de mensen waarvan ik hou, dat die ook gezond en gelukkig zijn. Maar op het werkgebied, we zijn weer aan het schrijven naar theater. Ik heb natuurlijk theater gedaan. Ik hoop dat mijn album halverwege 2014 klaar is. Dat iedereen daar blij mee is. En dan hoop ik ook natuurlijk op grotere optredens ook weer. En dan uiteindelijk wil ik weer het theater in. En dan met collega-artiesten. En niet dat ik in een musical dan sta. Maar gewoon lekker feest. Mensen van de stoelen meezingen. Maar ook zitten en een traantje wegpinken. Lekkere intieme met je gasten beleven. Ja, dat vind ik toch het mooiste wat er is.